Voor echte vrienden ga ik door het vuur. Andersom geldt het precies zo. Toch zijn de meeste mensen die verzoeken om vriendendiensten geen vrienden. Ik ben niet te beroerd om iets voor een ander te doen, maar ze moeten geen misbruik van me maken. Eens in de zoveel tijd ontvang ik een bericht van iemand die ik nauwelijks ken. Vroeger schijn ik met hem in de zandbak gespeeld te hebben. Hij vertelt mij een website te hebben die nogal wat kuren vertoont, of ik er even naar wilde kijken. Nou, als mensen het woord even gebruiken, dan moet je oppassen, want ze bedoelen eigenlijk dat ze overal al zijn geweest en hebben gehoord dat het extreem veel tijd en geld gaat kosten. Nu komen ze bij jou informeren of het ook gratis kan. Ik leg uit dat het wel mijn broodwinning is. Ik ben een professional, een deskundige en ik kan niet voor iedereen gratis projecten gaan doen. De schoorsteen moet immers blijven roken. Maar je weet hoe het gaat. Je kijkt ernaar, je bent er langer mee bezig dan je ermee bezig had willen zijn. Je stopt er uren tijd in en uiteindelijk los je het probleem op. Even goede vrienden. Daarna hoorde ik niks meer van ze, totdat ik na een jaar opeens weer een bericht kreeg. De website lag plat, of ik het heel snel wilde repareren. Ja, toen werd ik wel een beetje boos. Je hebt die website laten maken door vrienden. Je hebt een bevriende onderneming duizenden euro's betaald om die website te ontwikkelen en uiteindelijk blijkt het troep te zijn. Je had ook meteen naar mij kunnen toekomen. En nu kom je naar me toe voor gratis beheer en onderhoud, maar je had ook met het project naar me toe kunnen komen. Je had ook tegen mij kunnen zeggen, ik wil een website hebben en daar wil ik graag voor betalen. Je had mij die opdracht kunnen gunnen, maar nee. De mensen die jij kent, je zogenaamde vrienden, die hebben altijd voorrang als het om werk gaat. En als het dan uit de hand loopt, als zij te amateuristisch zijn om het op te lossen, dan kom je gratis bij mij om het op te laten lossen. Ja, zo werkt het natuurlijk niet. De enige reden om een vriendendienst te verlenen is natuurlijk wel dat het uiteindelijk wat positiefs oplevert. Nou, het levert geen geld op, want dit soort mensen zijn nooit bereid om jou ervoor te betalen, wel een ander. Het levert geen vriendschap op, want wie wil er nou vriendschap sluiten met zulke parasieten? Dus je hoopt dat het uiteindelijk mond-tot-mond reclame oplevert. Je hoopt dat mensen zo blij zijn dat je ze goed geholpen hebt, dat ze aan andere mensen vertellen wat voor goede diensten jij levert, zodat het wat meer werk oplevert. Zo werkt netwerken voor ondernemers. Maar het valt mij op dat het bij dit soort mensen nooit zo gaat. Zij vertellen nooit iets positiefs over jou. Jij doet iets gratis voor ze en ze houden daar gewoon hun mond over. Zij pronken met de veren en jij hebt je tijd weggegooid voor niks. Op een verjaardag werd ik aangesproken door een vrouw van middelbare leeftijd. Ze had net een nieuwe computer gekocht en haar oude software draaide niet meer. Of ik er even naar wilde kijken. Ik legde haar uit dat het goedkoper en makkelijker is om een nieuwe versie aan te schaffen en deze te installeren. Dit antwoord was blijkbaar niet tot tevredenheid van mevrouw, want ze liep even weg en kwam terug met een man. En die man die vertelde mij, ja, het is heel makkelijk om die software om te zetten en ik kan het ook wel, maar ik heb er gewoon geen tijd voor. En ik heb hem vooral uitgelegd dat jij dat niet kan. En ik keek die man aan en vroeg wie hij was. Het bleek de zogenaamde computerexpert te zijn van mevrouw. Hij kwam elke maand bij haar op de koffie, het was een bekende, en hij vroeg haar veel geld voor het zogenaamde beheer van haar computer. Gewoon beunhazerij en zwartwerkerij. En ik had het met die vrouw te doen. Ik probeerde toch wat advies te geven. Ik vertelde ze dat als ze nou een virtuele machine installeerde op de computer, dat ze toch het oude systeem kunnen draaien en daarbij het oude softwarepakket. Nou, die man die werd hartstikke kwaad op mij. Die zei tegen mij, ja, dat kan helemaal niet en dat is niet mogelijk. En ik kan het weten, want ik heb een collega die op de universiteit heeft gestudeerd. Hij dacht mij zeker te provoceren dat ik dan tegen hem ga zeggen van nou, ik bewijs wel dat ik het kan en ik doe het wel even gratis voor jullie. Maar ik keek hem heel rustig aan en ik zei tegen hem, ik ben meerdere keren afgestudeerd op de universiteit, maar je hebt gelijk, het kan niet. Hier heb je je rommel terug. Goedemiddag.